from this fever dream that's killing me. You're drowning and I can save you, and that's all I see. Over and over, over and over. Bij weer een nieuwe dag in de zomer van ZVL zijn we vandaag aangekomen in Waterlandkerkje. Daar gaan we het weer hebben over een verscheidenheid aan onderwerpen. Onder andere sport en politiek. Maar we beginnen met Emily de Lange. Zij is kinderburgemeester van de gemeente Sluis. Amstermijn zit er bijna op, hè? Vind je het jammer? Ja, dat vind ik heel jammer. Maar we gaan een raad opzetten van 12 tot 18. Zodat de kinderen die het heel leuk vonden de afgelopen jaren, dat die nog door kunnen gaan. Kijk dus, en dan stopt het toch misschien wel niet. Nee, ik denk het niet, nee. Ik hoop dat het doorgaat. Zijn er nog dingen die je nog wil bewerkstelligen hier in de gemeente Sluis? Dat er meer met ouderen wordt gedaan en zo. Zodat ze ook nog een leuke tijd kunnen hebben. Zoals een keer een wandeling maken of tekenen en zo. Kijk, dus de kinderraad die denkt ook gewoon aan de ouderen. Ja. 'Cause I don't know when the morning dawns again. We zijn nog steeds hier in Waterlandkerkje, maar inmiddels in de achtertuin van Nederlands kampioen Anna Heinsdijk. Zij is Nederlands kampioen op de trampoline. Hoe is het om Nederlands kampioen te zijn? Ja, super vet natuurlijk. Ja, super trots vooral inderdaad. Om zeg maar, in dan zo'n klein dorpje dan Nederlands kampioen te zijn, ja, dat is natuurlijk echt super vet. Ja, want je bent dat op de dubbele mini-trampoline. Wat moet ik me daarbij voorstellen? Nou, je rent in ieder geval zeg maar, aan op een mat en dan spring je op het schuine vlak als eerst. Dan ga je op een recht vlak en dan land je op een landingsmat. Ja, als je het zo zegt klinkt het heel eenvoudig, maar je doet tussendoor nog allerlei trucjes, hè? Ja, ik doe allemaal dubbels, schroeven, noem het maar op, ik doe het allemaal. Met welke sprong ben je uiteindelijk Nederlands kampioen geworden? Dubbele salto met een halve draai en dan dubbel strek, dus zeg maar 2 salto's gestrekt. But I don't mind as long I'm not dreaming. 'Cause I don't know when the morning dawns again. We gaan de topografische kennis hier in Waterlandkerkje weer eens testen. En daar hebben wij een hele jonge gast voor. Kan je mij eens aanwijzen waar Waterlandkerkje ligt? Hier, bij dat kleine stipje. Bam, in één keer goed. Morgen zijn wij in Breskens. Kan jij dat aanwijzen? Je moet er wel even over nadenken, zie ik. Ze hebben er ook een vuurtoren, een hele bekende vuurtoren. Daar? Boom! Ja, gelukkig. De uitzending hier vanuit Waterlandkerkje zit er alweer op. Wat vond je ervan, Kian? Nou, ik vond het een bijzondere dag. Ja, ik vond het heel leuk. Ik heb kennis gemaakt met een Nederlands kampioen. Dat had ik niet verwacht toen ik vanochtend opstond. Nee, ik vond het een hele leuke dag. Morgen gaan we gewoon weer zo'n leuke dag hebben dan vanuit Breskens. Dan kunt u natuurlijk weer zien om 6 uur op tv en tussen 9 en 12 live op de radio. Tot dan!